Vrijdag en zaterdag staat Wansum in het teken van Best of Proms. Fanfare Concordia hield afgelopen weekend nog een doorloop om de laatste puntjes op de i te zetten. Proms Wansum is eigenlijk een grote show die wij als fanfare samen met drumband en met de majorettes opzetten. Dit is nou de 5e editie, het is al 4 keer geweest. En deze keer is het dan ook Best of Proms, omdat het publiek eigenlijk heeft kunnen kiezen tussen de nummers die eerder al aan bod zijn gekomen. We hebben er een combo bij zitten, we hebben een hoop zangers, zangeressen die al flink mee geoefend hebben. En dat maakt dan eigenlijk het totaalplaatje dat we dadelijk gewoon een spetterende show kunnen neerzetten. Een van die zangeressen is Kira Zegers, de dochter van Yvonne. De vorige editie mocht ze al even aan Proms proeven, maar dit jaar wordt er wat meer van haar gevraagd. En dit jaar Best of Proms natuurlijk. Dus het publiek die heeft allemaal nummers mogen kiezen. En die hebben wij dan weer verdeeld onder de zangers en zangeressen. En nu sta ik in heel veel meer op het podium, zeg maar. 3 jaar geleden was ik was zo zenuwachtig. En toen mocht ik gewoon zelf een eigen nummer uitkiezen die ik mocht zingen. Het gaat echt alle kanten op. Wat zing ik allemaal? Don't Stop Believing van Journey. Echt wel een heel tof nummer, vind ik. You're the Voice. En dan zit er nog heel veel meer stemmen achter, dus dat is ook wel heel tof. Roheze komt er ook in voor. Lekker Limburgs. Dus het gaat alle kanten op. Voor Yvonne en Kira worden het bijzondere dagen. Yvonne is na 30 jaar afwezigheid nu een jaar terug bij de fanfare en staat voor het eerst samen met haar dochter op de bühne. We kunnen altijd volop genieten als ze dan ergens mee kan doen. En we zien ook gewoon dat ze ontzettend gegroeid is, dus dat is gewoon wel extra leuk. Vanaf kleins af aan ben ik altijd te horen over de hele straat heen, vanuit de douche. Dat mensen voor de grap de stoelen ervoor gingen zetten, zeg maar. Of dat de buurman even kwam klagen, kan er niet wat zachter? Dus dat is echt al vanaf kleins af aan. En als beroep werk ik ook bij Centerparks, daar doe ik shows. De Promsavonden starten om 8 uur in de hal aan de Lange Ven 5. Ja, er zijn nog kaartjes. We hebben ook mogelijkheid om zitplaatsen te reserveren. En voor de vrijdag zijn die toch wel echt ongeveer vol. Voor de zaterdag zijn er nog best wel wat mogelijkheden. Verder, stel dat er iemand is die 2 avonden wil, dan kan dat ook met een paspartout. We hebben 2 verkooppunten. 1 hier in Wansum bij de bakker, bakkerij Verdeuzeldonk. 1 in Geisteren bij eetcafé Het Trefpunt. En daarnaast kunnen ze ook kaartjes kopen op musicwansum.nl. Kira is actief in de entertainmentsector en ziet zingen als haar grote hobby. Ik vind het superleuk als ik daar ook gewoon kan zingen. En ik zie het echt niet als werk. Ik zie het alleen maar als, leuk, dat kan ik weer gaan doen. Daar kan ik er lekker van gaan genieten. En andere mensen hopelijk ook. En een van de nummers waarvan genoten kan worden is deze klassieker van Bon Jovi.